Lieve meisken, hartelijk welkom op deze stille sneeuwen. Maar ook verboen, thuis en hier in het kerken. Hier in het kerken binnen Jan die de camera betjent en Simone die het maaidocht als diaken. Stille zaterdag. Jezus is gestorven en begraven. En een grote steen ligt voor het graf. Alles lijkt afgelopen. De mensen zijn naar huis gegaan, omdat het Sabbat is. Het is stil geworden. Het is nacht geworden. De wereld wacht. De schepping is vol verwachting. Maar nog is het stil. Wij luisteren naar je lied. Stil, mijn ziel, wees stil. Stil, mijn ziel, wees stil en wees niet bang voor de onzekerheid van morgen. God omgeeft je steeds, Hij is erbij in je beproevingen en zorgen. God, U bent mijn God en ik vertrouw op U en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw, een vaste geest binnenin mij die rust in U alleen. Stil, mijn ziel, wees stil en dwaal niet af. Dwars door het dal zal Hij je leiden. Stil, vertrouw op Hem en hef je schild tegen de pijlen van verleiding. God, U bent mijn God en ik vertrouw op U en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw, een vaste geest binnenin mij die rust in U alleen. Stil, mijn ziel, wees stil en laat nooit los de waarheid die je steeds omarmd heeft. Wacht, wacht op de Heer, de zwartste nacht verdwijnt wanneer het daglicht doorbreekt. God, U bent mijn God en ik vertrouw op U en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw,
Op Goede Vrijdag hebben we gehoord over het lijden en het sterven van Jezus. En nu horen we hoe het evangelie verder vertelt daarna. Van een afstand keken ook enkele vrouwen toe, onder wie Maria uit Magdala en Maria, de moeder van Jacobus de Jongere en van Jozef en Salome. Toen hij in Galilea verbleef, waren deze vrouwen hem gevolgd en hadden ze voor hem gezorgd, net als vele andere vrouwen die met hem waren meegereisd naar Jeruzalem. En toen de avond al gevallen was, het was de voorbereidingsdag, dat wil zeggen de dag voor de Sabbat, kwam Jozef van Arimathea, een vooraanstaande raadsheer, die zelf ook de komst van het koninkrijk van God verwachtte. Hij raapte al zijn moed bijeen en ging naar Pilatus, die hij om het lichaam van Jezus vroeg. Het bevreemdde Pilatus dat hij al dood zou zijn en hij riep de centurio bij zich, aan wie hij vroeg of Jezus al gestorven was. En toen de centurio dat bevestigd had, gaf hij het lijk aan Jozef. En Jozef kocht een stuk linnen, haalde Jezus van het kruis en wikkelde hem in het linnen. Daarna legde hij hem in een graf, dat in de rots was uitgehouwen, en rolde een steen voor de ingang. Maria uit Magdala en Maria, de moeder van Jozef, keken toe in welk graf hij werd gelegd. Wij willen nu weer een minuutje stil zijn en overwegen hoe deze woorden ons raken. Ook in deze viering wil ik jullie graag weer een vraag meegeven. Stille Zaterdag is een dag van wachten, maar ook van verwachten.
van verlangen naar een nieuwe dag, nieuw leven. En mijn vraag is, waar wacht jij op? Waar gaat jouw verlangen naar uit? Misschien kun je die vraag overwegen. Misschien kun je daar ook over spreken met de Heer. Wij willen nou met elkaar danken en bidden. En er staat hier een schaal met voorbeden in de kerk, omdat ik net alles lood op zitten kennen, omdat alles op internet komt. Maar Simone die zal de schaal beethouden, zodat ik de voorbeden in het midden van de gemeente binnen. En dan willen wij nou op deze stille sneun, ik in stilte met elkaar bidden. In een stil gebed binnen wij elk van uzelfs bij de Heer. En na die stilte bidden wij met elkaar het psalmgebed, psalm 130. Uit de diepte waai roep ik jou, Heer. Heer, hark je naar mijn stem. Let jouw erendags acht aan op mijn lood smeken. Als jouw Heer mij de zonden onrekken je. O Heer, waar kan dan steende blauwen? Maar jou kunnen verjaan. En daarom het men ontzag van jou. Ik wacht je op een Heer. Maar het en ziel wacht je ik. Ik hoop je op zijn belofte. Maar het en ziel zoek ik uit naar de Heer. Meer als wachters naar de maantijd. Wachters naar de maantijd. Amen. Zo binnen wij stil op deze dag bij de Heer. En wij sluiten deze liedse viering aan met het gebed van Jezus. Verwudde in het lied God van vier en heim uw hart.